een hele waardige bijeenkomst met mijn proto-publiek. Altijd heel mooi om te zien dat het zoveel aandacht krijgt van uw inwoners. Echt belangrijk dat we daar aandacht aan besteden. Zeker met de situatie in de wereld waar we momenteel in verkeren. En het nemen die antisemitisme. Heel goed dat we hier aandacht aan besteden kunnen. En het doet me als burgemeester heel goed dat wij zoveel mensen hier zien hebben van die Janne. Dat is belangrijk voor uw vrede en vrijheid.